Diefstal van auto's neemt toe. Dat heeft de woordvoerder van de politie, Imro Zwerver, laten weten aan de Extra. En dat doet hij naar aanleiding van de alarmerende toename van auto-inbraken en diefstallen van auto-onderdelen. Tenminste, dat is de indruk die het publiek heeft. Er is een alarmerende toename en Zwerver zegt dat er daadwerkelijk meer diefstallen zijn. Er zijn volgens hem 3 verschillende vormen van voertuigcriminaliteit. De eerste gaat om een voertuig dat wordt gestolen en vervolgens op een andere locatie wordt gestript. Daarnaast zijn er diefstallen van auto-onderdelen waarbij criminelen onderdelen direct van geparkeerde voertuigen verwijderen. En tot slot is er sprake van auto-inbraak. En vooral die laatste 2 categorieën zijn de afgelopen periode sterk toegenomen. Het aantal complete autodiefstallen is juist weer afgenomen, maar Zwerver erkent, de situatie is zorgwekkend, omdat criminelen zich richten op specifieke automerken en modellen. En volgens Zwerver is vooral de afzetmarkt een groot probleem en moeten mensen zich goed realiseren dat als ze daadwerkelijk gestolen onderdelen kopen, deze vorm van criminaliteit wordt gestimuleerd. En daarbij wordt schade toegebracht aan de slachtoffers, maar ook aan de samenleving als geheel. Als er geen vraag zou zijn voor gestolen voertuigen en onderdelen, dan zou dat ook de toename van het aantal diefstallen doen afnemen, aldus Zwerver. Maar omdat er een groep kopers bestaat, is deze handel actief.